Je leert de rijhoogte en kolombreedte aanpassen. Ga met de cursor naar de rand onder de rijkop 2, tot het zwarte kruis verschijnt. Sleep met ingedrukte linkermuisknop tot je een rijhoogte hebt van ongeveer 27. Selecteer de rijen 3 tot en met 6 en ga met de cursor onder één van de geselecteerde rijkoppen staan. Sleep met ingedrukte linkermuisknop tot je een rijhoogte hebt van ongeveer 21. Selecteer de kolommen B tot en met F. Ga met de cursor naar de rechterrand van één van de geselecteerde kolommen tot het zwarte kruis verschijnt. Sleep met ingedrukte linkermuisknop tot je een kolombreedte hebt van 10. Klik op cel A1 en geef de tekst Verkoopcijfers in. Dubbelklik op de rechterrand van de kolomkop van kolom A. De breedte van de cel past zich aan aan de inhoud van cel A1. Selecteer het volledige werkblad. Ga naar Start Cellen. En klik op Opmaak. Klik op Kolombreedte Auto aanpassen. Klik in de werkbalk Snelle toegang op de knop Ongedaan maken.